Hoeveel meter was het eigenlijk, joh? De eerste was 6 meter en de tweede was 10 meter. Hoe vond je dat? Nou, die eerste was best wel makkelijk, maar die tweede, dan sprong je en toen kwam ik op mijn rug en toen stootte mijn kin vol op mijn hart. Dus... Vond je het niet eng? Nee. Hey, maar als je dan naar boven toe loopt, heb je dan al zoiets van, nou, ik ga het wel doen of ik ga het niet doen? Nee, ik ga gewoon springen. En de volgende keer parachute springen? Nou, ik weet nog niet.